studeerde in Tilburg en daar liepen een heleboel Maastrichtenaren rond. En ja, omdat ik daar veel contact mee had, kwam ik vanzelf een keer in deze stad terecht. En ik weet nog goed, een van de eerste avonden dat ik hier was echt zo'n heerlijke zwoele zomeravond. En toen hadden we lekker gegeten en op het terrasje gezeten. En toen liepen we opeens, voordat we het wisten, achter een trompetist aan door de Grote Straat en de Stokstraat, heel dat mooie oude binnenstadskwartier. En nou, dat was zo romantisch. En ja, nee, wat is dit voor iets geweldigs? Ja, dat zie je natuurlijk nergens. Hè. Ik kom eigenlijk uit Eindhoven. Nou, daar hoef je dat niet te verwachten. En Tilburg al helemaal niet. Dus ja, toen was er al meteen een vonk die oversloeg. Ja, die stad die heeft iets aparts. Nou, en nu wonen we hier inmiddels 7 jaar. Mijn man en onze 3 kinderen. En ja, ik vind het hier heerlijk. Ze zeggen dat de Maastrichtenaren chauvinistisch zijn, maar ik denk dat ik wat dat betreft niet voor een echte Maastrichtenaar onderdoe. Want ik vind het hier ook gewoon geweldig. We wonen hartstikke fijn in Wolder. Heel erg groen aan de rand van de stad. En aan de andere kant, je bent met 10 minuten fietsen op het Vrijthof, dus je pikt ook de voordelen van het stadsleven mee. Ik denk dat mensen hier, ja, hier komt vaak een stuk bezinning erbij kijken. Als je nou bijvoorbeeld kijkt naar zo'n preuvenement, dat is 4 dagen eten en drinken. Maar het begint wel met het prevelementje van de deken. En dat roept ook een stuk saamhorigheidsgevoel op onder elkaar. Van jongens, we hebben het heel gezellig. Maar ook eerst even stilstaan, ja, bij de zin van het leven en alles wat ermee samenhangt, zal ik maar zeggen. Hè? Eerst de kerk en dan naar de kroeg. En dan kom je bij heel veel dingen tegen. Als je nou kijkt, zo'n processie hier in Wolder, daar is het hele dorp ook bij betrokken. De ene helft van het dorp staat te kijken hoe de andere helft van het dorp meeloopt. En dat heeft iets, ja, gevoel van allemaal samen met elkaar. En niet alleen maar feesten, maar toch ook even iets extra's in het leven. Ja, dat spreekt me gewoon heel erg aan. Er zijn heel veel dingen die je misschien als folklore kunt beschouwen, zoals een processie of een intrada in de kerk. Maar ik merk gewoon dat het toch een functie heeft. Zo, met die intrada, de eerste keer dat ik meeliep in de Sint-Servaasbasiliek, ja, dan loop je toch een beetje onzeker te kijken. Ja, je hebt speciale kleding aan. En het ziet er misschien een beetje stijfjes uit, maar het heeft zo'n prachtige sfeer, brengt dat met zich mee. Als je daar zo door die kruisgangen loopt en dan die kerk door, helemaal van achter naar voren. En dan kom je in een bepaalde stemming en dan sta je misschien ook wat meer open voor de boodschap van zo'n mis. En dan hoef je helemaal niet als een heilig boontje daar in zo'n kerk te zitten. Maar dan krijg je een stuk bezinning. De ene keer ben je heel dankbaar dat alles gewoon goed gaat. En een andere keer dan zit je wat te piekeren over dingen die wat moeilijker lopen. En dat vind ik gewoon leuk. Dat het net iets extra's brengt dat met zich mee. Ik leg het wel eens uit als een processie in de kerk. Dus ja, dat de priester meeloopt met het Allerheiligste, maar er loopt nog een hele stoet omheen. Hè? De misdienaars, het koor. Ja, als wij dan de intrada hebben, dan is het met het borstbeeld van Sint-Servaas wat meeloopt. Dat wordt gedragen door de dragers. En zelf ben ik lid van de stichting Het Graf van Sint-Servaas en wij lopen dan ook met z'n allen mee. Jij bent de enige vrouw daarin, geloof ik. Nee. We hebben een klein clubje dames. Ik ben wel een van de jongsten. Ja. Wat is dat dan, de stichting Het Graf van Sint-Servaas? Dat is de stichting die eigenlijk tot taak heeft om die heiligdomsvaart met name in stand te houden. Daar valt hij het meeste op. Maar een van de andere doelstellingen die ook wel heel belangrijk is, maar waar niet zo de nadruk op ligt, is toch het in stand houden van het pelgrimeren naar Maastricht. Dus toch een beetje Maastricht als bedevaartoord ook in beeld houden. Omdat het een wezenlijk deel is van de geschiedenis van Maastricht. En ik vind het zo leuk omdat je dan eigenlijk voelt, door aan zoiets eeuwenouds mee te doen, dat je een klein deeltje daarvan bent. Je bent maar een heel klein schakeltje in die hele lange geschiedenisketting en je zorgt dat dat door blijft gaan. Niet alleen maar show en feest en uiterlijk vertoon, maar ook iets extra's meegeven. Dat je ook even laat zien van, hé, ik doe het niet alleen maar voor het uiterlijk, maar ook ja, voor dat hele kleine beetje extra. En ja, ik vind het leuk om daar ook deel van uit te maken. Nou, die ommegang trekt natuurlijk de grootste groep publiek
En daarom is het voor veel mensen het belangrijkste onderdeel van de heiligdomsvaart. Maar ja, die heiligdomsvaart had zoveel meer. Je kon bidden bij de noodkist, was een van de programma-onderdelen. Dat was een dag voor de misdienaars, die werden heel erg leuk ontvangen in de Servaasbasiliek. Er was een bijeenkomst voor zieken, een bijeenkomst voor priesters en religieuzen. Ja, we hadden het klank- en lichtspel 's avonds in een openluchttheater. Jesus Christ Superstar, een gigantisch openluchtspektakel op het Vrijthof. Ja, ieder kon op zijn manier iets van die heiligdomsvaart meepikken. Er kon wat meer of wat minder ja, katholiek zijn, zeg maar. Er zijn ook heel veel mensen die gewoon helemaal niet katholiek waren, die toch iets van die heiligdomsvaart hebben meegepikt. En dat vond ik zo leuk ervan. Het was razend druk, hè? Ja, het was heel erg druk, ja. We hadden als thema Boebisdig. En ja, ik zit een beetje in het PR-vak, dus ja, dan merk je dat dat uit PR-oogpunt gezien een geweldig sterk thema was. Want ja, daar kon je op verschillende manieren kon je het vertalen. Iedereen die herkende daar iets in. Je kon het op verschillende manieren uitleggen. We legden het eigenlijk uit aan de hand van het kruis, dus horizontaal en verticaal. Horizontaal was dus van de zoekende mens op aarde die aan God vraagt, hoe bist die? Andersom ook, van God die naar de mensen zegt, ja, hoe bist die? Hè? Als er iets is, als ik je nodig heb, als het goed gaat of als het minder goed gaat. En ook verticaal, mensen, oh, dan draai ik het weer om, hè? Horizontaal en verticaal. Maar goed, ja, dat is heel slecht. Ja, mensen onder elkaar die elkaar nodig hebben, van mens tot mens. Ook hoe bist die? Ja, de combinatie van aan de ene kant heel veel groen in de stad. En met name ook in dit deel van Maastricht waar wij natuurlijk wonen. En tegelijkertijd als je dan door de stad fietst, ik fiets heel graag, dan ja, die prachtige oude gebouwen, die mooie oude straten. Ja, het heeft zoiets van het verleden en tegelijkertijd ook iets van heel erg van nu. Die combinatie van oud en nieuw. Ja, dat is in Maastricht natuurlijk veel beter bewaard gebleven dan in andere steden. Als ik bijvoorbeeld op vrijdagochtend naar de markt fiets, nou, daar krijg ik gewoon ontzettend goede zin van. Het is een hartstikke leuke fietstocht hier van Wolderuit. En dan het eerste stuk is alles groen en dan kom je langzaam in die stad. Het Tongersplein is dan een beetje voor mij altijd de barrière. En dan kom je echt de oude stad in en dan bobbelt over die keitjes. En als ik een kind voor of achterop heb, dan zeg ik altijd dan is het vaste preek om een A te zeggen, omdat het zo hobbelt. En klinkt dat dan natuurlijk heel maf. En dan kijkt iedereen om, het komt hier aan. En dan ga ik lekker naar de markt en de visboer ken ik. En de groenteboer en de kaasboer. En dan wip ik nog even in het stadhuis binnen om iets bij een secretaresse af te geven. En nou, dan fiets ik weer naar huis met mijn fiets zwaar beladen met de boodschappen. En ja, dan heb ik goede zin. Dan denk ik, lekker, heerlijke stad. Als je bijvoorbeeld op het terrasje zit, dan krijg je zo'n gevoel over je, ach, laat ook allemaal maar waaien. Ik zit hier goed. Op het Onze Lieve Vrouwenplein zit je onder die prachtige bomen. Ja, iedereen zit er gewoon gezellig, heel relaxed. Dan krijg je zo'n gevoel van, ach, nou, ik zit hier best. Er is van alles te zien. En tegelijkertijd zie je dan ook weer die Onze Lieve Vrouwenbasiliek, waar mensen even een kaarsje op gaan steken. Ja, dat vind ik gewoon heel mooi. En de straatmuzikanten, ja, alles bij elkaar. Een beetje vakantiegevoel altijd hier, hè? Ik ervaar zelf niet zo de verschillen tussen Hollanders en Maastrichtenaren. Ik voel me gewoon, ja, ik woon hier en er wonen Maastrichtenaren en er wonen Hollanders. En dat gaat gewoon allemaal door elkaar heen. Ik ervaar dat niet zo als een groot verschil. Heb jij niet dat je in de zomer op het Onze Lieve Vrouwenplein denkt van ja, dit is Amsterdam of weet ik wat, het is helemaal niet meer Maastricht? Er zijn dagen dat je inderdaad denkt van, goh, nou zijn hier veel toeristen. En tegelijkertijd heb ik dan ook zo'n gevoel van, maar ik woon hier lekker. En ik mag hier blijven en jullie gaan straks wel allemaal naar huis.